Goedemorgen op het zonovergoten Gaasterland. We hebben elke dag mooi weer en het stuift niet. Het is goed beregend, dus we kunnen vandaag wel los. We zijn begonnen met nummer 2. Nummer 1 was nog onderweg. Nummer 2 is een hengstvulletje. Vulletje met een edelhoofdje, zou ietsje meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is, een schuinschouder. Het rugje zou ietsje sterker mogen zijn. Heeft ook een voldoende lang kruis, ook goed voor ligging. Het beenwerk is van voren heeft hij een rechtgesteld voorbeen, ook lang voorbeen. Het achterbeen is wat sabelbenig en is ook iets week gecoat. In stap heeft hij voldoende ruimte en is hij goed door zijn lichaam gestapt. In draf heeft hij voldoende houding. Zou het voorbeen misschien iets meer uit kunnen leggen. Het achterbeen komt er goed onder. Krijgt vandaag een tweede premie. Microfoon uitstaan. So now the results in English. Number 2 as second premie.
Dan hebben we nu nummer 1. Nummer 1 zou het edeler in zijn hoofdje mogen zijn. Heeft een hals die verticaal geplaatst is, maar daarbij wel wat onderhals. De rug is voldoende sterk. De schoudertje is wat steil en wat kort. Heeft een kruisje wat voldoende van lengte is, ietsje hellend. Een voorbeen wat voldoende van lengte is, heeft een iets toontredende stand. Het paard heeft een veultje, heeft een goed gesteld achterbeen. In stap is hij voldoende ruim en in draf dan maakt hij hem wel mooi en dan heeft hij wel veel zweefmomenten. Het achterbeen wordt goed geplaatst en het voorbeen zou iets verder weg mogen worden gezet. Maar al met al vinden we een tweede premie. Gefeliciteerd. Number 1 and second premie.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 3. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Zou ook iets meer neklengte mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, ook verticaal gesteld. Schouder ligt er goed in. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Voorbeen is goed gesteld, maar zou iets correcter in de stand mogen zijn. Het paard heeft een iets sabelbenig achterbeen. In stap zou het paard meer ruimte mogen maken en ook meer tact mogen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Vandaag wordt het paard opgenomen in het stamboek. The results of number 3, it's taken in the stud book.
Rubriek. Oh, staat er niet aan. Rubriek 5. Ik begin met nummer 5 van rubriek 5. Het is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft wat onderhals. Heeft een hals die verticaal geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Hij is een beetje strak in zijn bovenlijn. Vooral op een lindenpartij. Het kruis is voldoende van lengte. Het voorbeen is goed gesteld. Staat er goed onder. Hij is een beetje ongelijk in zijn voorvoeten. Het achterbeen is licht sabelbenig en daarbij wat week gecoacht. De stap is heel ruim. Het zou daarbij iets meer kracht mogen hebben. En in draf is het paard voldoende opwaarts. Heeft hij ook voldoende draging in het achterbeen. Zou iets meer zweefmoment kunnen hebben. Het paard wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 4. Een paard met een jeugdige uitstraling. Heeft ook een voldoende edelhoofd. Zou ook ietsje meer nek mogen hebben. Het paard heeft voldoende halslengte die ook verticaal gesteld is. Schouder ligt er goed in. Ook de bovenlijn is voldoende sterk. Behalve de lendenpartij zou ietsje beter aangesloten kunnen zijn. Het kruis is wat kort en ook ietsje hellend. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen en ook het achterbeen zit er goed onder. Het paard wat vlot stapt, ook goed door het lichaam stapt. Heeft veel lichaamsgebruik daarbij. In draf is hij voldoende opwaarts. Ook het achterbeen komt er goed onder. Hij heeft veel buiging in het achterbeen. Vanwege zijn goede beweging wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. So now the results from rubric 5. It's number 4 is taken in the studbook Star with a second premie, and number 5 is taken in the studbook with a third premie.
dan die van... Ja, best.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 7. Paard met een edelhoofd. Ietsje zwaar in die hoofd-halsverbinding. De hals is voldoende voor lengte, maar komt iets dieper uit de borst. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben, is ook wat hellend. Voorbeen wat meer gewricht mogen hebben, is wat weinig voorknie. In stap zou het paard wat ruimer mogen stappen en ook wat meer taktmatig mogen stappen. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou je ook weer meer tact mogen laten zien. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Results of number 6 is not taken in the stud book. Of course, she was not regular. And number 7 is taken in the stud book without a premium.
metro stappen, ja?
Dan volgt hier de uitslag van rubriek nummer 6. Ik begin met paard nummer 10. Paard nummer 10 zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft voldoende halslengte, maar zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft iets onderhals en de hals is iets horizontaal. Schouder is wat steil, de rug is voldoende van sterkte. Het kruis is lang, maar ietsje hellend. Het paard heeft een goede voorbeenstand. Achterbeen is licht sabelbenig en zou iets droger en harder mogen zijn. In stap zou het paard iets meer tact mogen hebben. Hij heeft wel voldoende lengte, maar af en toe heeft hij wat taktfouten. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij veel buiging in het achterbeen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 9, paard met een edelhoofd. Heeft een hals die heel goed bruikbaar is niet te verticaal. Goede schouderligging, de rug is sterk, kruis is voldoende van lengte en goed van ligging. Paard heeft voldoende voorbeenlengte. Paard is hard en droog in de benen, heeft wat piephakken. De stap is voldoende ruim en ook voldoende krachtig. In draf zou hij iets meer souplesse mogen hebben. Maar al met al vanwege veel ras en een goede bouw wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 8, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer nek mogen hebben. Heeft een hals die verticaal is, goede schouderligging, sterke bovenlijn, brede lijn in de partij. Heeft een kruis wat voldoende van lengte is, ietsje hellend. Het voorbeen is voldoende van lengte, ietsje hal. En toen was het geluid weg. Oh nee. Paard heeft voldoende kwaliteit in de benen. De stap is voldoende ruim en goed aangesloten. In draf maakt het paard zich heel mooi. Dan gaat hij echt zitten en dan zet hij het achterbeen er goed onder. Goed voorbeengebruik. Paard wordt vandaag opgenomen in het stapboek Ster met een tweede premie. So now the results of a rubric group 6, I believe. Yeah, 6. Number 8 star with the second premie. Number 9 star with the second premie. Number 10 third premie. Studbook third premie.
met even jongens, arm even scheef hoor. Goed zo.
Volgt hier de uitslag van nummer 12. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, is wat zwaar in de kaakpartij. Zou ook iets meer nek mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar komt wat diep uit de borst, is wat zwaar. De rug is voldoende sterk, ook aansluiting kruis-lenden is voldoende sterk. Het kruis is ietsje hellend, zou iets meer lengte mogen hebben. Paard zou in het voorbeen, hij is wat onderstandig en ietsje hol in het voorbeen. Paard heeft een heel lang achterbeen, maar ook een behoorlijk sabelbenig achterbeen. In stap is dit paard ruim en heeft hij ook voldoende lichaamsgebruik. In draf is hij voldoende is hij opwaarts. Het achterbeen komt er voldoende onder, maar zou iets meer kracht mogen hebben van achteren. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Number 12 is taken in the stud book without a premie.
Nou, hier de uitslag van rubriek 7. Nummer 13. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, zou iets meer nek mogen hebben. De hals is lang genoeg, maar ietsje diep uit zijn borst. Staat wel verticaal op het lichaam. Heeft een ietsje strakke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het voorbeen staat er goed onder. Goed voor, niet onderstandig. Het achterbeen is wat recht. Paard zou in stap wat meer souplesse mogen hebben, ook iets meer regelmaat. En ook in de draf mist hij wat de souplesse en de gedragenheid. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 11. Een paard met een edelhoofd. Het paard heeft veel ras over zich, heeft veel behang. Ook een verticale hals die goed op het lichaam staat. Een voldoende sterke bovenlijn. Ik zou ietsje sterker in de bovenlijn mogen zijn. Ik zei voldoende sterke bovenlijn, maar het mag iets sterker in de bovenlijn zijn. Kruis is goed van ligging, ook van lengte. Voorbeen is ietsje week gecoat. Het achterbeen zou ietsje droger en harder kunnen zijn, maar het paard wat actief stapt en ook ruim door zijn lichaam stapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een voldoende achterbeen gebruikt. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 14. Paard zou wat meer rasuitstraling mogen hebben. Heeft wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Mist ook wat nek. Ietsje zwaar in die hals. Voldoende sterke bovenlijn. Ook kruis-lende-aansluiting is sterk. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Ook iets minder helheid mogen zijn. Paard heeft voldoende voorbeenlengte. Het achterbeen is van goede kwaliteit. Is droog en hard. Paard wat enorm ruim stapt, ook goed door zijn lichaam stapt. En in draf heeft hij een heel goed achterbeengebruik en een veel zweefmoment. Paard wordt vanwege zijn bewegingen ster met een tweede premie. So now the results of group 6, 7. Number 14 is star with the second premie. Number 11 is also star with the second premie. Number 13 has a third premie.
Dan volgt hier... nee. Ja, we hebben weer geluid. Volgt hier de uitslag van nummer 17. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een verticale lange hals. Heeft ook een... in de rug is hij voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte. Ook het paard heeft zou in het beenwerk wat meer kwaliteit mogen hebben. In stap zou je meer tact en regelmaat moeten hebben. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij wel een heel goed achterbeengebruik. Maar het voorbeen zou meer uitgelegd moeten worden. Maar vanwege kwaliteit beenwerk en stap wordt het paard vandaag niet gepremeerd. Number 17, no premie today. He was already studbook. Goed zo. Rubriek 7, onze laatste rubriek. De volgende rubriek is afgemeld. Dus we beginnen met nummer 16. Een paard met een edelhoofd, veel ras, ook veel behang. Heeft ook een goede halsstand. Het paard is ietsje steil in het schouder. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Hij heeft ook goede kwaliteit beenwerk, is iets licht sabelbenig. In stap zou je meer tact mogen vertonen en ook iets meer ruimte. In draf was hij voldoende opwaarts, had het achterbeen er goed bij. Vanwege zijn stap wordt hij vandaag opgenomen. Hij is opgenomen in de stamboek, krijgt hij een derde premie. Dan krijgen we nummer 15. Een paard wat voldoende edel is in hoofd is.
Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Zijn bovenlijn is voldoende sterk. Hij is wat gerekt in het middenstuk. Het kruis zou ietsje meer lengte mogen hebben. Het paard is in de stap. Zou je er ruimte mogen maken. Ook iets meer regelmatig in mogen hebben. In draf is hij daarentegen opwaarts. Heeft hij een goed achterbeen gebruikt. Het achterbeen komt er goed onder. Heeft hij daar ook genoeg zweefmoment. Dit paard wordt vandaag ster met een tweede premie. So the results of our last rubric. Number 15 is a star with a second premie, and number 16 is has a third premie today. Weet je, dat van Bakker krijgen we ook niet, denk ik. Dus, maar dat zal toch wel? We hebben nu eerst een korte lunchbreak. We starten weer om 1:30 bij de familie Sipma in Rottum. Tot straks.